Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. En ik ben Hendrien van Wolbeek. We hebben vanavond hele bijzondere gasten aan ons tafel zitten. Met wie hebben we hier het genoegen? Mijn naam is Marianne de Feiten en ik kom uit Oostburg. Welkom Marianne. Dankjewel. Marianne, wat is jouw passie voor jouw vak, waarom je hier zit? Ik heb een passie voor bloemen en tuinieren. Bloemen en tuinieren, dat is heel mooi. Ik zie dat hier op tafel. Maar hoe moeten wij dat invullen? Ja. Dat is niet zomaar ontstaan. Nee. Ik had op een gegeven moment een eigen tuin van een eigen woning. En dat was eigenlijk alleen maar grasveld. En daar heb ik helemaal ingericht met bloemen en planten. En op een gegeven moment gingen we verhuizen naar een grotere tuin. Die heb ik toen ook helemaal ingericht met bloemen en met planten. Omdat ik daar ontzettend blij van word. En op een gegeven moment waren we eigenlijk ook allebei weer toe aan een volgende tuin. En toen hadden we zoiets van, nou dan zoeken we een grotere tuin. Dus eigenlijk wilde ik wel heel graag naar een boerderijtje op de buiten. Want daar ben ik ook opgegroeid. En heel veel plekjes bekeken hier in de omgeving. Van dit tot aan... Ontennissen. Nee, zover niet. Maar voor hetzelfde geld allemaal onder de dijk bij Hoofdplaat gezeten, zeg maar. En altijd een stekje links laten liggen, omdat ik het een te grote tuin vond. Maar ja, toen was er eigenlijk niks meer te koop. En toen zeiden we van, nou ja, dan gaan we daar eens kijken. En dat was eigenlijk een boerderij, die stond al 7 jaar te koop. En dat was het. Ik kwam het erf oplopen en we waren gelijk verliefd. Mijn man en ik. En toen hebben we gezegd van, god, dan gaan we in 10 jaar gaan we de tuin helemaal inrichten. Dat was eigenlijk alleen een gazon en een moestuin. En wel een schapenweidje. En ik had wel wat ideetjes opgedaan. Ik had gewoon eigenlijk al jarenlang tuinen bezocht. Even voor het geval ik ooit eens een hele grote tuin mocht inrichten. Dan had ik toch wat ideetjes natuurlijk. En ik wilde een boomgaard en een dierenweide en een zwemvijver en een pluktuin. Okay. Dus dan komen we bij de bloemen aan. Ik teel zoveel mogelijk bloemen. En ik wil er andere mensen van laten meegenieten. En ik vind het dus leuk. Op welke manier? Ik teel de bloemen natuurvriendelijk. Dus dat wil zeggen dat ik geen kunstmest gebruik en geen pesticiden. En de bloemen die mogen dus traag groeien met de natuur. We hebben nu een heel regenachtig voorjaar gehad. Ja. Dus ja, daar weten de bloemen wel van. En ook veel wind. Dus ze staan eigenlijk meer te vechten tegen de wind dan dat ze groeien. En gelukkig hebben we afgelopen week een hele mooie zonnige week gehad. Dus je ziet het nu echt groeien. En de pluktuin is eigenlijk mijn lust en mijn leven. Maar waarom nou een pluktuin? Ik bedoel, je kan natuurlijk een woning kopen, uitzoeken op de tuin natuurlijk. Maar een pluktuin heeft toch een iets andere functie? Ja, nou ik heb dat eigenlijk gezien bij iemand anders, ook een boerderij. En hoe dat daar ging, dat leek me eigenlijk hartstikke leuk. Om mensen te ontvangen, om mensen blij te maken met bloemen. En om ook een beetje tegenwicht te geven aan de bloemenbranche, die we allemaal kennen. Bij de bloemist of bij de supermarkt. Bloemen die in een kas gekweekt zijn, met warmte. En de bloemen zijn op dit moment hartstikke duur. En ik wil eigenlijk mensen laten zien dat je dus gewoon in de buitenlucht ook heel veel mooie bloemen kan kweken. En daar kun je eigenlijk hele leuke dingen mee doen. Eigenlijk een heel jaar door, of niet? Ik moet zeggen, mijn seizoen begint eigenlijk met sneeuwklokjes. Want ik ben eigenlijk ook een beetje verliefd geworden op sneeuwklokjes. Ja. Dus ik heb ook een sneeuwklokjesgedeelte tuin gemaakt. En daar kunnen de mensen dus de bloembolletjes bekijken. Want er zijn echt ontzettend veel sneeuwklokjes. Ja. En zoveel soorten? Er zijn echt heel veel soorten. En, dat is eigenlijk, Ik ken alleen de witte sneeuwklokjes die bij mijn oma langs het randje stond in de tuin. Ja, maar dat is een soort. We hebben een klokje wat een andere vorm heeft. De blaadjes die een andere vorm hebben. Het steeltje kan hoger of lager zijn. Okay. En er zijn gewoon heel veel bijzondere sneeuwklokjes. Dus die ben ik op een gegeven moment... Dat geldt toch eigenlijk ook voor andere bloemen? Dat er ook wel meerdere soorten zijn. Ik zeg niet heel veel, maar toch wel meerdere soorten van bepaalde bloemen. Ja, dat klopt. Sowieso in kleur bijvoorbeeld kunnen ze ook verschillend zijn. Heb jij die dan ook allemaal in de pluktuin? Of is dat nog misschien toekomstmuziek? Dat weet ik. Nou ja, ik probeer eigenlijk te focussen op tulpen en op dahlia's. Want dat is bij het publiek toch wel heel erg geliefd. Okay. Dus ik probeer verschillende soorten tulpen aan te bieden. Dus parkietulpen, dubbele tulpen, enkele vroege, late tulpen om het seizoen een beetje te rekken. En de dahlia's, ik probeer natuurlijk zo'n variatie te maken in kleur en vorm. En, daar zijn er volgens mij heel veel van. Ja, zijn er ook heel veel van.
Ja. Mag ik jou afvragen, een tulp, en je hebt wel een keer gezien een zwarte tulp, of net waar je nu zegt een parkiettulp. Ik weet alleen van vroeger de gewone tulp, maar hoe ontstaat dus nou dit? Kan jij dat nou uitleggen? Want ik denk dat er best wel mensen zijn die met deze vraag zitten. Hoe kan je nou een bepaald kleur krijgen? Nou ja, dat is voor mij ook best lastig omdat ik me daar niet in heb gespecialiseerd. Okay. Maar er zijn natuurlijk mensen die nemen stuifmeel af van de ene tulp. En zo maken ze een kruising met een andere tulp. Oké, zo zit dus dat daar zitten ontwikkelaars achter, zeg maar. Ja, maar dat is ook in de kast dan? Ja. Dus dat hoort niet bij de pluktuin? Nee, daar hou ik mezelf niet zo mee bezig. Nee. Ik probeer zelf mijn zaden van mijn eigen planten te winnen. Ah. Ik probeer ook dahlia's te stekken. Dus de vermeerdering die doe ik dan wel zelf, maar dan blijf ik iedere keer bij de eigen soort. Ik heb niet de ambitie om eigenlijk andere soorten te kweken om die op de markt te brengen. Ik koop zelf wat ik mooi vind. En soms heb je natuurlijk wel eens een kruising toevallig, maar daar hou ik me niet echt mee bezig. Het is puur het maken van boeketten eigenlijk van de bloemen. Dus eerst telen en dan schikken. Jij zegt, je hebt een pluktuin. In mijn beleving krijg ik dan het idee bij van... goh, ik zou er als persoon, als consument naartoe kunnen... om een keer een boeketje te plukken. He, want ik bedoel, dat is volgens mij de charme van een pluktuin. Ja. Maar jij maakt dus ook boeketten. Dan moet jouw tuin toch wel heel erg groot zijn om dat te kunnen doen. Ja. Want Ja, je moet het eigenlijk zo zien. In 2019 ben ik met een heel klein pluktuintje begonnen. Met de tulpen heb ik iets van 1000 tulpenbollen in de grond gestoken. Zo. Alleen toen in februari 2020, toen de tulpen allemaal mooi boven stonden, durfde er niemand te komen plukken. Ja. Want we mochten de deur niet uit. En dat was natuurlijk ontzettend jammer. Maar die zomer daarop heb ik eigenlijk 5 zakjes bloemenzaad gestrooid. En daar kwamen eigenlijk heel veel mensen op af. Leuk. Dus dan denk je bij jezelf van, als dit al zo'n succes is, hartstikke leuk. Ik wil eigenlijk wel meer. Dus toen we hebben een perceel landbouwgrond naast onze boerderij, of naast onze woning. En ik zeg tegen mijn kinderen van, goh, pak eens de trekker en de ploeg. En ploeg is een stukje voor mij om. En dat was ongeveer 4 meter breed. Want meer kreeg ik dan niet, zeg maar. Maar wel 65 meter lang. Dus we konden allemaal bedden maken. En daar heb ik allemaal bloemen in gezaaid. En dat was eigenlijk ook al een succes. Staat dan alles op elkaar heen? Of heb jij dan ook verschillende stukjes met bijvoorbeeld alleen maar tulpen... en daar staan alleen maar wilde bloemen, laat ik het zo zeggen? Ja, ik maak dan wel zelf ook bloemenmengsels met de zaden, zeg maar. Dus een gedeelte is dan een mengsel, maar ook enkele soorten. Okay. En de tulpen moet je dan zo zien dat ik eigenlijk misschien 25 verschillende soorten aanbied. Want de een die ziet graag parkietulpen, de andere graag de dubbele. Ja. En ik probeer voor iedereen wel wils. Maar je hebt natuurlijk toch je eigen smaak. En ik ben heel erg fan van roze. Dus de roze tulpen die hebben wel de overhand. Nou, jij bent ook fan van roze. Dus je hebt zo'n beetje je favorieten. En daar zeg je er dan veel van. En dan hoop je dus dat de mensen dat ook waarderen. Maar je probeert toch wel alle kleuren aan te bieden, alle soorten bloemen. En ieder jaar probeer je toch weer wat nieuws. Want dan wil je toch de mensen uitdagen om dan het andere jaar nog weer te komen. En als je nou wat zaait, weet jij dan precies waar de bepaalde bloemen staan? Of doe je dat met een kaartje? Want je ziet wel eens van dat... of is het gewoon alles door elkaar? Nou, dat is wel een leuke vraag. Ik begin dan wel ook met voorzaaien. Dus februari kun je bepaalde bloemen binnen al voorzaaien in een kas. En dan zet ik er altijd netjes heel een kaartje bij. Maar dan heb je ongeveer 50 zaailingetjes. En dan ga ik uitplanten in een potje, om ze een groter potje te geven om meer wortels te kunnen ontwikkelen. En dan stop ik met etiketjes zetten, want dat wordt dan te veel werk. En dan denk ik van, ik zoek ze straks allemaal wel uit. En dan gaan ze allemaal tezamen in de tuin. Of ik maak nog eens een vak met allemaal verschillende bloemen. Zodat het elkaar ook een beetje opvolgt. Oké, maar hoe ben jij eigenlijk... Heb je daar een speciale opleiding voor moeten volgen?
Opleiding om de bloemen te kweken heb ik eigenlijk niet gedaan. Ja? Ik heb eigenlijk een secretaresseopleiding gedaan, omdat ik vroeger Heel wat de anders, keuze hè? had gemaakt om secretaresse te worden. Omdat mijn broer dan de boerderij zou doen. Dus ik ben een aantal jaren secretaresse geweest. Maar ja, ik ben op een gegeven moment ziek geworden van mijn werk. En toen zei ik van, nou, ik wil eigenlijk toch iets met degene voor het bloemenkweken doen. En voor het bloemenkweken heb ik gewoon heel veel boeken gelezen. En het is ook een kwestie van doen. Zaadjes of knollen in de grond stoppen en zien wat het uiteindelijk wordt. En de ene keer denk je van, ik had eigenlijk toch eerder moeten toppen. Dan had ik een grotere plant gehad. Dus ja, het is ook een kwestie van jaren ervaring. Stukjes af, want ik ben echt zo'n tuinier. Ik denk, oh ja, dat breek ik even weg. Maar het is niet altijd hoe het hoort. Nee. Eigenlijk is de stelregel van 2 bladparen laten staan. En dan blijft de plant in leven. Bladparen. Bladparen. Oh. Je hebt bijvoorbeeld een dahlia, dat is een knol. Ja? En daar groeit dan omhoog een steel uit. Maar dat is dan 1 steel. En je wil eigenlijk dat het een beetje een bossige plant wordt. Ja? En dan ga je op een gegeven moment gewoon een knipje geven. Maar dan tel je dus vanaf onder 2 bladparen omhoog. Dat wist ik dus niet. Dat is en wel dan, een mooie tip. dan gaat dus de ene steel gaat dan vertakken. En dan kun je soms nog eens zeggen, goh, ik knip nog eens daar de top weer uit. En door het knippen stimuleer je de plant eigenlijk. Maar dan krijg je toch wel een ontiegelijke bos? Of, Ja. Toch? Dat is ook de bedoeling dat is dan. de bedoeling. Ja, ik wil zoveel mogelijk bloemen kweken. Ja. En in het begin dan knip ik dus de topjes eruit. En dan stimuleer ik de plant om groot te groeien. Oh, dat is eigenlijk waarom, vandaar aan mijn olijfboom in één keer helemaal... want ik knip gewoon dat ik denk, dat is een mooi model. Maar de volgende vraag, en ik weet niet of het waar is, of jij het weet... maar hortensia, de kleur blauw, komt dat door roestige spijkers? Is dat nou een fabel of is dat echt? Nee, dat is echt, ja. Oh. Ja? Ja. Dat heb ik toch nog goed opgeleerd. Ik had gedacht dat het een fabel was. Ja? Ja, het ligt natuurlijk aan de grond. Want afgelopen weekend was ik toevallig in Brabant. En daar zag ik alleen maar blauwe hortensia's. Ja, die zijn mooi, Oké. Maar als je dus wil dat een hortensia blauw wordt, dan je hebt in de handel ook wel speciaal poeder om erbij te gooien. Middel, ja. Maar ook wel een spijker of een... Maar blijft hij altijd blauw dan? Nou, Als hij helemaal blauw is, blijft hij altijd blauw? Nee, ik denk dat je dat er moet bijvullen. Oké. Ja. Ja. En compost, want toen Ja, had je dat verteld. Het moet groeien, dus de compost zal erbij horen, denk ik. Ja, ik teel de bloemen op voormalig akkerbouwland. Dus er is een gewas op geteeld en er zijn zware machines overheen gegaan. Dus dan is het eigenlijk toch wel belangrijk om je grond toch weer in goede conditie te krijgen. En ik gebruik wormencompost om de grond luchtig te krijgen. Oké. Dus Maar je had nog iets anders. Je had het over karton. En toen dacht ik, ik ben helemaal blanco hierin. Hè? En ik leer heel veel van jou. Ja. En toen vertelde je, ik gooi daar karton bij in een karton. Ja. En jij wist dat ook. Ja, toevallig wist ik dat wel. Ja? Ik weet niet... Ik maak gebruik van de no-dig methode. Dus dat is niet spitten. Ja, dat is natuurlijk best wel zwaar. En als je bloembedden wil maken, dan ben je ontiegelijk lang bezig. En je wilt toch zo snel mogelijk van een grasveld een bloemenweide maken. En ik leg dan op het gazon karton. Dus dat zijn grote oude dozen. Mm-hmm. Ik bestel wel eens varkensvoer bijvoorbeeld en dat zit dan in een doos. Ja. Dus die vouw ik dan helemaal open. Ik haal het plakband eraf en dan leg ik daarop een dikke laag compost. Okay. En dan moet ik dus wachten tot het gras verstikt. En dan met die wormencompost kan ik daar wel al gelijk in zaaien. En dat houdt ook het vocht vast. Dus op een gegeven moment dan, is het gazon weg en dan heb ik eigenlijk een goed zaaibed. Maar dat karton is dan eigenlijk om dat gras te laten verstikken? Ja. Of zie ik dat dan verkeerd? Ja, nee, dat klopt. Aha. Ja. Ja. Oké. Ja. Weer wat geleerd. Ja. Doe jij ook iets met heilzame planten of bloemen? Of, Nee, dat eigenlijk niet. Nee. Ik heb eigenlijk het grootste plezier aan het maken van boeketten. Dus ik teel graag mooie bloemen en ik zorg dus dat ik verschillende soorten functies van bloemen heb. Hè. Soms dan heb je echt bloemen die zijn de eye-catcher in een boeket. Maar je hebt ook bloemen nodig die dus wat vulling
zijn in het boeket. Zodat ze de eyecatchers allemaal een beetje aan elkaar rijgen als het ware. En wat grassen. Allemaal verschillende soorten functies in een boeket. En ik probeer voor iedereen wat wils te telen. Ja. Die boeketten, die maak je dan voor, die zijn dan te koop of die worden besteld? Of hoe moet ik dat doen? Ja, de boeketten maak ik eigenlijk op bestelling. Omdat ik het eigenlijk zonde vind. Als ik 10 boeketten op een dag maak en ik moet er 9 laten staan en die staan dan een week te verpieteren, dat vind ik echt wel zonde. Ja. Dus ik heb gezegd van jullie kunnen een berichtje sturen naar mij via de telefoon, via WhatsApp of via Instagram. Van goh, ik heb dan wil ik iemand verrassen met een mooi boeket. Ja. En het mag zo en zo groot zijn of ik wil die en die kleuren. Dan ga ik aan de pluk en dat doe ik dan meestal 's ochtends of 's avonds. En dan komen de mensen dat ophalen bij mij aan de deur of in de pluktuin. En daarnaast heeft je ook workshops. Ja. Ik vind het ook leuk om mensen te verwennen met een kopje koffie of een theetje. En dat vind ik heel lekker. Een lekkere huisgemaakte appelroomtaart maak ik er dan bij. En dan gaan we een rondje door de tuin doen. Dus dan laat ik onze hele tuin zien. Dus niet alleen de pluktuin, maar ook de privétuin. En dan kunnen ze alvast een beetje kijken van goh, die en die planten bloeien, die vind ik mooi. Dan laat ik ook al wat uit over hoe je bloemen plukt en hoe je ze bekijkt. Hoe je de vertakking kan zien bijvoorbeeld, waar je moet knippen. En dat is een beetje een idee hebben van goh, welke bloemen mogen we knippen ook. En daarna dan gaan we ze allemaal uitleggen. En dan worden de stelen schoongemaakt. Want het is belangrijk dat je dus schoon vaaswater hebt. Als er allemaal blad aan de stelen zit, dan gaat dat rotten op een duur. En dat komt natuurlijk niet ten goede aan de kwaliteit van het vaasleven. En dan leg ik een techniek uit. Meestal is dat dan de handgebonden korenschroofboeket. En dan laat ik de mensen hun gang gaan, kijken of ze dat een beetje begrepen hebben. En dan assisteer ik zeg maar als ze vragen hebben. Leuk. Ja. Mooi. Ja. Nou, ik moet eerlijk zijn, hoe hou je eigenlijk nog scherp met de bloemen? Volg jij cursussen? Lees je boeken? Of hoe doe je dat? Ja, ik lees veel boeken en tijdschriften. En ik volg heel veel collega's ook op Instagram bijvoorbeeld. Ik ga op werkbezoek bij collega's van pluktuinen. En vorig jaar heb ik nog een workshop bijgewoond. Dat is eentje van Modeste Herwig. Dat is een bekende fotograaf. Die gaf een workshop in de Botanische Tuinen van Utrecht. En die vertelde wat over de aanleg van pluktuinen. Dan had ik eigenlijk voor mezelf al een beeld van goh, ik wil dat de pluktuin er zo en zo uitziet. Maar op zich is het gewoon heel leuk om met andere mensen die ook van pluktuinen houden, om samen te zijn. En die middag gingen we ook nog naar een pluktuin in de buurt. En toen kregen we een workshop van Marieke Nolsen. En zij is ook een hele bekende tuinbloemiste uit de buurt van Amersfoort. Ook een hele mooie tuin. En daar heb ik ook heel veel van geleerd. Want we mochten ook nog een boeket plukken. En ze gaf mij dus tips en tricks om het boeket nog te verfijnen. Maar op zich was ze al heel tevreden over mijn geschikt boeket. Leuk. Dus dat heeft mij wel heel veel zelfvertrouwen gegeven. En daardoor... En je vindt natuurlijk ook de rust, hè? Als je in een pluktuin loopt en je mag dan iets moois. Want dan moet je eens kijken hoe prachtig plaatje. En zeker dit, ik weet niet wat het is, maar voor mij is het een tulpachtig. Nee, het is wel een bloembol, maar het is een calla. De aronskelk. Mooi, heel mooi. Dat zie je vaak in bruidsboeketten, hè? Ja. Is het waar dat je het schuin moet afsnijden of niet? Ja, je snijdt het schuin af om een zo groot mogelijk oppervlakte te hebben om de bloem te laten drinken van het water. Oké, daarom. Ja. En heb je nog tips voor de kijkers thuis wat ze in het water moeten doen? Want ik hoorde vroeger, een tulp moet je 7-up mee doen. Je hoort allemaal ouderwetse tips. Ja, maar klopt dat of is dat niet? Er zijn voldoende mensen die zeggen van er hoeft helemaal niks in het water. Maar er zijn ook mensen die doen suiker in het water. Of die halen bloemenvoeding bij de supermarkt of bij de bloemist. Of chloor, een drupje chloor, dat werkt ook. Maar op zich, er zijn heel veel bloemen die kunnen gewoon 2 weken op de vaas staan. Zonder iets in het water.
Maar is dat jou bekend van 7-Up? Of is Nee, dat ook 7-Up, weer? Dat zou misschien dan nee, wel een fabel zijn. Daar heb ik niet goed Het enige wat opgelet. ik weet is van iemand die inderdaad altijd elke dag vers water in het boeket eruit de vaas haalde. Elke dag vers water erin deed. Om het dan inderdaad zo lang mogelijk goed te houden. Ja, ik adviseer zelf mijn plukkers om de dag het water te verversen. Ja. En dan opnieuw de stelen aan te snijden, maar dan met een mesje in plaats van met een schaar. Een mesje? Ja, omdat je met een mesje, met een schaar knijp je toch nog die vaatjes dicht. Oké, want ik heb wel ooit zo'n soort tangetje en die is wel heel handig. Want met een mesje, ja, dan snij ik mijn vingers en noem maar op. Ja. Maar een soort speciale schaar. Okay, en dat werkt wel, ja. Maar goed. Ja. Het kan jou niet met dat tangetje werken, want dat kan niet goed. Nee. Nou... hoe kunnen wij jou vinden? Ik ben sowieso fysiek te vinden natuurlijk aan de Korte Herenstraat 5 in Oostburg. Dat is eigenlijk langs de provinciale weg van Oostburg naar Schoondijken. Dus we kunnen het eigenlijk vanuit de auto kunnen we het zien? Ja. Je moet wel op de weg letten natuurlijk, maar de bijrijder die kan heel goed een blik in de tuin werpen. Ik ben actief op Facebook en op Instagram en ik post daar zoveel mogelijk foto's en berichtjes over wat ik allemaal meemaak in de pluktuin. Want tegenwoordig kom ik gewoon met heel veel mensen in aanraking en de een die zoekt een rouwboeket en de ander die is ziek. Die zijn zoveel jaar getrouwd en dan, de dochter wil dan iemand verrassen met een boeket. Dus ik hoorde heel veel verhalen. Afgelopen weekend ook was er een mevrouw en die had eigenlijk een dierbare vriend verloren. En die zei van, er is een bloemiste gevraagd om een boeket te maken uit de tuin van de overledene. Ze zei, dat vind ik wel heel mooi. Ja. Maar ze had zelf geen tuin. En ze is bij mij al voor het 2e jaar seizoensplukster. Dus ze komt eigenlijk vanaf maart tot en met november iedere week bloemen plukken. En dat doet haar heel veel goed. En ze zei afgelopen weekend van, nou, als het bij mij zover is, dan wil ik de bloemen van jou. Kijk, nou, zulke soort verhalen, dat raakt me dan enorm. En daar doe ik het eigenlijk voor. Ja, natuurlijk. Ja, helemaal mooi. Ja. Jij bent natuurlijk met die passie gestart. Ja, absoluut. Ja, gewoon mensen ontroeren met bloemen. Ja. Ja, ik denk, Nicole, dat het tijd wordt dat wij dit bakje koffie met ook die bloemen gaan schikken daarbij. En die lekkere taart. Ja, die lekkere nee, we komen niet voor de lekkere taart. We gaan onze bloemschikkunsten gaan we daarin oefenen natuurlijk. Ja, want hoe vaker je komt, hoe meer bedreven je erin wordt. Ja. Want het is een techniek in de hand. En, ja, natuurlijk. Maar niet met dat tangetje, want dan zit je in je vingers. Dus mensen vinden het soms wel eens vreemd om dan in deze hand dan de bloemen te leggen en dan zo rond te draaien. Ja. En als je dat een keer of 30 hebt gedaan, dan heb je het wel in de vingers. Nou, dan moet ik nog flink oefenen, denk ik. Want ik pak altijd de bloemen zo en ik ga met dat tangetje en ik denk, ze staan prachtig. Weet je wat we doen? We gaan nu direct gaan oefenen. Dat vind ik een strak plan. Het is nog licht, hè? Tot 11 uur. Dus, Marjan, super bedankt dat je hier was en dat je de uitleg over gegeven. We hebben weer heel veel geleerd. Ik denk dat we nog heel veel kunnen leren, Nicole en ik. Dus dankjewel dat je hier was. Graag gedaan. Ik wil de kijkers bedanken voor het kijken. En graag tot een andere keer. Tot ziens.